Bon dia muchanan. Ik ben Jeroen, mi nota papia papiamento, dus ik ga dit in het Nederlands doen. Ik ben uitgever en schrijver. Ik zou dit jaar voor de 7e keer naar Aruba komen om jullie te vermaken. Maar dat gaan we nu vandaag met een filmpje doen. Jullie kennen misschien de Vliegkopter vol Liefde nog van 2 jaar geleden. Dit jaar heb ik samen met 3 andere auteurs, Liliana, Lizzie, Robert, een geschiedenisboek geschreven met geschiedenisverhalen. Ora Ubau, Schelpeneiland, met hele mooie illustraties van Elvis Tromp. Daar gaan we zeker nog uit voorlezen. En het laatste boek wat ik heb uitgegeven is van Monica Clarinda. Dat gaat over de slavenopstand op Curaçao in 1795. Met hele mooie illustraties van Vanessa Paulina. Oké, ik ga jullie een schilderij laten zien. Dat heet De Volharding van de Tijd van Salvador Dalí. Ik vraag jullie om rustig op je stoel te gaan zitten, met je rug tegen de stoelheuning aan en 2 voeten plat op de grond. En kijk dan naar het schilderij. De tijd verstrijkt. De dingen veranderen. Ook de tijd verandert. Of blijft tijd altijd hetzelfde? Kun je tijd laten smelten, zoals je kaas laat smelten? Raak je soms de tijd kwijt? Of verlies je wel eens tijd? Ach, het is maar zoals je de tijd wilt zien. De tijd die voortsnelt en geen einde heeft. Oneindig doorgaat in alle tijden. Of de tijd die soms even stilstaat. Die ons vraagt om even niets te doen. Niets anders te doen dan nadenken. Nadenken over de tijd. De tijd van vroeger. De tijd van nu. Van alle tijden. Ik ga jullie een verhaal voorlezen uit het boek Schelpeneiland. En het verhaal gaat over de slavernij in de 19e eeuw. Het verhaal heet Eindelijk Vrij. In het jaar 1858 ben ik, Manuel, toen ik 10 jaar oud was, met het schip aangekomen op dit eiland. Ik kom van ergens aan de overkant. Soldaten hebben mij uit mijn dorp meegenomen en bij de paters gebracht. Bij de paters moesten we op het land werken. Maar opeens kwam er een andere man. Geen soldaat, maar wel een met een hoed op met een veer. We moesten op een rijtje gaan staan en de man met de hoed bekeek ons van alle kanten. Ik stond als eerste in de rij. Toen hij voor me stond, keek hij me recht in mijn ogen. Hij pakte mijn kin en kneep. Hij keek in mijn mond. Hij kneep in mijn bovenarmen en bekeek mijn handen. Met zijn hoofd wees de man met de hoed naar de zijkant. Daar gaan staan. En toen ging hij naar de volgende. Er kwamen steeds meer jongens bij me staan. Ook mijn vriend Jonathan. We wisten niet wat er ging gebeuren. We waren best wel bang. We moesten ons wassen bij de pomp en kregen een broek en een hemd van pater Juan. Hij had tranen in zijn ogen toen hij afscheid van ons nam. Ik zag uit de verte dat de man met de hoed aan pater Ambrosius een grote en zware zak gaf. Ik weet niet wat er in die zak zat, maar ik denk nu dat het geld of goud geweest moet zijn. En zo kwam ik dus na een reis van een paar dagen met een groot zeilschip op het eiland Aruba terecht. Daar werd ik meteen naar het huis gebracht van Ignacio, een grote zwarte man, en zijn vrouw Esmeralda. Zij hadden geen kinderen en waren in dienst van de weduwe Arends. Mevrouw Arends had een scheepswerf waar boten werden gebouwd en gerepareerd en waar Ignacio als timmerman aan het werk was. Zij was steenrijk, die weduwe Arends. Maar echt mooi was ze niet. We zagen haar niet veel buiten, want ze vond de zon maar niks. De keren dat ik haar zag, had ze een lange jurk aan met lange mouwen en liep ze met een parasol boven haar hoofd. De weduwe had een wit gezicht, zo wit als het schoonste laken dat je ooit hebt gezien. Het leven bij Ignacio was niet slecht. We hadden te eten, vaak niet meer dan maïsbrood, maar vaak ook mango's van de bomen van de weduwe. En heel soms hadden we wat kip. Esmeralda zorgde goed voor me. Ik had een eigen bed in een hoekje van het hutje waar ze woonde. Esmeralda was handig met naald en draad. Zij kreeg regelmatig stof van weduwe Arends. Daar maakte zij kleren van, voor Ignacio en mij. Door het werk op de scheepswerf versleten onze kleren snel. Van Ignacio kreeg ik les in timmeren, schuren en schaven. Dat deden we bijna elke avond, totdat het te donker was om iets te zien. Op zondag moest ik naar zondagsschool.
Ignacio heeft me mijn eerste heilige communie laten doen, samen met de andere jongens die op het eiland zijn gebracht. De paters hadden ons al laten dopen en zo waren we echt deel van de gemeenschap van God. En op zondagschool was ik weer samen met Jonathan. Iedere zondag kregen we les in het lezen van de Bijbel en ook schrijven en rekenen. Na school trokken Jonathan en ik er vaak op uit. We wisten een stukje strand vlakbij Noord, waar het heerlijk zwemmen was en waar de mooiste vissen waren. En vaak zagen we dolfijnen en zeeschildpadden. Jonathan was wel bij een strenge meester geplaatst, een handelaar in paarden. Steeds maar weer vroeg hij aan mij: Manuel, zullen we samen weglopen? Dan pakken we een boot en gaan terug naar de paters. Maar ik durfde dat niet. Ik wist dat het onmogelijk was om zo van het eiland weg te komen. En ik had het gevoel bij Ignacio en Esmeralda. Ik had het daar goed. Ik was hun niño de crianza, hun pleegkind. Zij zorgden voor me, alsof ik hun eigen kind was. En bij de paters was het leven niet echt beter. Jonathan probeerde om zelf weg te lopen. En toen nog een keer. En elke keer dat hij wegliep, kreeg hij klappen. Op een keer kwam hij zonder hemd bij onze hut. Zijn hele rug zat onder de blauwe striemen en er liepen straaltjes bloed tussen zijn schouderbladen naar beneden. Hij was geslagen met een touw met knopen. Esmeralda heeft het schoongemaakt en er bladeren van een geneeskrachtige struik opgelegd om de pijn te verzachten. Na die keer heeft Jonathan niet meer geprobeerd om weg te lopen. Er waren al lange tijd berichten dat de slavernij zou ophouden, ook op Aruba. Eindelijk kwam het nieuws dat we vrij zouden zijn. Vrij om te gaan en te staan waar we wilden. De slavernij werd afgeschaft door de Nederlanders. Samen met mij kregen 485 slaven op Aruba de vrijheid op 1 juli 1863. Het was een geweldig feest. We zongen allemaal samen: Libertad, igualdad, nos turta un, no tin cativo mas. Vrijheid, gelijkheid. Wij zijn één, geen slavernij meer. Ignacio heeft heel lang met mij gepraat. Of ik terug wilde naar mijn eigen volk, mijn eigen indianendorp. Al wist hij ook niet of mijn familie daar nog zou zijn. En daar kwam ik vandaan en ik was nu vrij. Je mag zelf kiezen, zei hij. De vraag is wel of ze je daar nog zullen accepteren. Het zijn wilde indianenmensen aan de overkant. En als zij horen dat jij tot christen bent gedoopt, weet ik niet wat ze met je gaan doen, vertelde hij. Of ga je liever terug naar de paters? Was het leven daar niet beter dan hier bij ons? Ik zei dat ik erover moest nadenken en ben met Jonathan naar zee gegaan. We zaten op het strand onder een watapana-boom. We keken uit over het water. Ik ga niet terug, zei Jonathan. Er is daar geen familie die op ons wacht. En die paters zijn niet te vertrouwen. Die hebben ons gewoon verkocht. Ja, dat is waar. En Ignacio en Esmeralda zijn nu mijn familie, zei ik. En jij natuurlijk nog het meest. Ik ben niet voor niks bij die strenge paardenhandelaar vertrokken en als visser gaan werken. Die visserbaas heeft bovendien een hele knappe dochter, Virginia. Nee joh, ik blijf hier. Lekker hier op het Schelpeneiland. We zijn vrij, Manuel. Echt vrij. Al is het nog maar de vraag hoe lang die vrijheid bij jou nog duurt, Jonathan, lach ik hem toe, nu je een oogje hebt laten vallen op Virginia. Jonathan geeft me een vrolijke duw. Dan springt hij op en roept al rennend richting het water: Wie het laatst in het water ligt, krijgt nooit een meisje. Nou, daar gaan we weer. Ik heb een gedicht gemaakt. En dat is een gedicht in 6 delen. En normaal gesproken doe ik dat in de klas met jullie. Dan laat ik jullie alles lekker voorlezen. Maar nu gaat dat niet lukken. Dus heb ik Lizzie gevraagd om mij te helpen. En gaan we allebei om de beurt een stukje doen. Lizzie, jij mag beginnen. Ach, en ze liggen op volgorde? Ja, 1 voor 1. 1 voor 1. Jij begint met de eerste, dan met de tweede. Goed. Zo gaan we door. Ga met me mee naar de Grieken graag. Dan kunnen we lekker filosoferen. En eens rustig samen praten over de vraag: kunnen we ook zelf geschiedenis creëren? Ga met me mee naar de Romeinen. Naar Rome, de stad van de eeuwigheid. Het rijk dat nooit zal verdwijnen, maar toch verviel met de tijd. Ga met me mee naar de middeleeuwen. We gaan als ridder te paard. Bij iedere aanval mogen we schreeuwen en zwaaien met ons zwaard. Ga met me mee naar de oertijd. We lopen rond in een berenvel.
eten het vlees rauw, echt altijd. Achter de mammoet aan, snel! Ga met Columbus mee over de grote oceaan. Heeft hij nou echt Amerika ontdekt? Zag hij die Indianen dan niet staan? Die waren er toch al, met alle respect? Ga zelf eens terug in de tijd. Je eigen herinnering vinden. Van lief en leed. Van geluk en strijd. Herinneringen aan de toekomst verbinden. Na memoria di Juan Chavaya Padulampe. Nosta sigi baila y queda cantavai. O Aruba dushitera, di tonona amado, y barbaro di melodia, de mi pensamento. Sempre junto, cubolo matmita. Nosta sigi baila y queda cantavai. Cugenter mi alma, cugenter mi vida. Lo mi sigi canta, y baila, riba bo música. Tanto bo hahasi panos, pa Aruba nos dushitera, e piano ainda ta bordo toca. Ainda nos ta escucha bo música, filosófico y pintoresco, pa jamás lubida. Tata di cultura, abo so, Dios compañía bo, ayo padu, ayo. Nosta sigi baila, y queda cantavai. Ik heb nog een gedicht voor jullie geschreven en het gedicht heet Ik maak geschiedenis. Vertel me niet als je later groot bent. Behandel me niet als een klein kind. Want dit is niet het goede moment om te horen wat jij van mij vindt. Vertel me niet, je gaat het nog wel leren als ik eens een foutje maak of twee. Want ik wil gewoon alles proberen en krijg dan vanzelf een goed idee. Vertel me niet, dat moet je zo niet doen. Want ik heb mijn eigen manieren. Ik ben eigenlijk gewoon wereldkampioen om het leven lachend met jou te vieren. Ik hou niet van pesten, van ruzie of gevecht. Wel van een brasa, van knuffels en lieve woorden. En als je me wat zegt en het is slecht, dan doe ik gewoon alsof ik het niet hoorde. Zet jouw idee van het leven in een gedicht. Kies je eigen woorden. Een paar, of meer, of veel. Loodzware zinnen, of woordjes als veertjes zo licht. En stuur je gedicht naar me op per mail. Ik was van plan om voor volgend jaar een mooi gedichtenboekje te maken. Met gedichten van kinderen. Kinderen uit Aruba, kinderen uit Nederland. En daarom vraag ik je om een gedicht te schrijven. Dat mag in het papiament. Dat mag in het Nederlands. Mag zelfs voor mij in het Engels. En dat mag je dan naar mij mailen. En dat mag gaan over jouw geschiedenis. Over jouw idee over de geschiedenis. Over je eigen geschiedenis. Over dingen die je bezighouden. Over dingen die jij belangrijk vindt. Dus maak je gedicht. En stuur het op. Ajo.